De stichting Elkening Green die probeert de energietransitie te versnellen. Dat is eigenlijk ons belangrijkste punt. En het is best een ingewikkeld doel. Want we willen eigenlijk voor 2030 dat ons werkgebied energie-neutraal is. Dus dat ze geen fossiele brandstoffen meer gebruiken. Maar dat kunnen we natuurlijk nooit alleen met zo'n kleine groep. En daarom is het ook heel belangrijk dat de overheid erg meewerkt daarin. En dat lukt niet altijd, maar sommige mensen die doen dat wel heel goed. Dus, ja. En jullie zijn vooral actief met deze stichting in Dantumerdeel en Noord-East-Friesland. Ja, dat is, eerst was ons werkgebied Dongeradeel. Toen werd het Noord-East-Friesland. En nu is Dantumerdeel eigenlijk er ook helemaal bij betrokken. En hoe gaat dat in zijn werk? Kunt u ons daarin meenemen? Ja, met Dantumerdeel hebben we heel goede contacten. We zitten in een overleg met de verantwoordelijke ambtenaren. En wij doen samen ook acties. We hebben pas een warmtecamera-actie gedaan. En daar waren ook heel veel aanmeldingen vanuit Dantumerdeel. Dus dan gaan de vrijwilligers langs de huizen om foto's te maken van de huizen met een warmtecamera. Zodat mensen kunnen zien waar nog warmte naar buiten lekt. En dat is een mooi startpunt. En dan komen ze later bij ons ook om te vragen van wat kunnen we dan daaraan doen. En dan geven we adviezen over isolatie. En uiteindelijk hopen we dat ze met een warmtepomp helemaal dan van het gas af zijn. Dat is een mooi doel in ieder geval. Ja, en vanmiddag is er dus een isolatiemarkt in Dokkum, in ons energiecafé, in fabriek Prins. En we hopen op veel belangstelling. En daar zijn dus ook de mensen van de bedrijven die daar staan. En daar kunnen vragen aan gesteld worden. En men kan zelfs een offerte vragen en met zo'n bedrijf in zee gaan. Oké, en zijn er ook nog meer activiteiten de komende tijd van jullie stichting voor eventueel nieuwe mensen die aansluiten willen bij deze stichting? Ja, zeker. We hebben dus woensdagmiddag en zaterdagmiddag, dan is er een spreekuur, dan is het energiecafé open. Dat is een informatiecentrum. En dan kunnen mensen daar, als ze even een dagje van tevoren een afspraak maken, kunnen daar terecht van 's middags tot 4:30. En dan zitten daar 2 vrijwilligers of 1, hangt van de drukte af. Die kunnen dan daar terecht voor advies. En dat hebben we al een hele tijd. En het loopt nu ietsje minder vol dan eerst. Hoewel in Dantumerdeel, daar is dus ook een dergelijke voorziening. Daar schijnt het nog behoorlijk druk te zijn. Dus misschien omdat het net begonnen is, dat weet ik niet. Maar mensen kunnen altijd terecht met vragen. Dat is eigenlijk het punt. Behalve in juli en augustus, als ik het goed begrepen heb. Ja, we willen ook een beetje uitrusten. Want dat is best wel veel werk soms. Maar als er veel belangstelling is en zo, dan krijg je daar ook weer veel energie van. En dan vind je het gewoon leuk om daarmee aan de slag te gaan. En u noemde het net al met die warmtecamera's. Zijn er nog meer van die warmtecamera-acties voorlopig? Ja, er is in februari weer een nieuwe actie. Dus als mensen daar interesse in hebben, dan kunnen ze zich nu al opgeven. Dan moeten ze even kijken naar onze website www.elkeninggreen.nl. En daar staat een formulier waar ze dus zich mee kunnen opgeven. En dat werkt prima in de praktijk. Dus dat kunnen mensen nu doen als ze dat willen. Nou, dan hoop ik dat er veel animo is hiervoor. Ja, en dat de energietransitie natuurlijk versneld wordt. En dat dat niet alleen kan, uiteraard. Nee, dat kunnen we niet alleen doen. Zoveel mensen en het werkgebied werd ook steeds groter. Dus dat is gewoon onhaalbaar. En daar heb je echt de overheid bij nodig. En ook andere mensen die bezig zijn. Er is ook in Verwerderadiel een energiecoöperatie. En dat soort groepen, dat komt dus regelmatig bij elkaar hier in het gemeentehuis Dantumerdeel. En dan wordt er over gesproken hoe we nog effectiever kunnen zijn met elkaar. Ja. Dus vanmiddag om 1:30 in het energiecafé in het voormalige Prinsgebouw in Dokkum aan de Rondweg. Ja. Daar zal nog een isolatiemarkt. Daar is een isolatiemarkt. Ja, er zijn al vrijwilligers die voorbereidingen treffen om alles in orde te maken. De laatste keer was er toch wel dik 100 belangstellenden waren er. Dus dat was toch wel een succes.